Tweede Pinksterdag in Zeeland, maandag 20 mei. Laten we kijken wat er vandaag allemaal gebeurde in de provincie. Een week na het begin van een reeks incidenten in het middengebied van Vlissingen zit de schrik er goed in. Ondanks extra politietoezicht voelen de mensen zich hier nu vooral erg onveilig. Ja, ik maak me daar ongerust over, want er wordt zomaar geschoten. Onveilig gevoel bij heel veel mensen. Ja, ik vind het niet zo veilig meer. Want normaal zitten wij met ons voordeur open op de galerij. En dat durven we niet meer. Oudere mensen durven niet meer naar buiten. Dus ja, de boel goed verpest hier. Vorige week waren er in korte tijd verschillende schiet- en vuurwerkincidenten in het middengebied van Vlissingen. Er werden kogels door ruiten geschoten en op straat werden patronen gevonden. En dan rijden ze keihard als idioten. En ze gaan schieten en de gekste dingen. Ik heb alles meegekregen. Ik heb uit mijn raam gehangen en gekeken wat er gebeurde. En het was doodeng. Ik koop hier dagelijks bij de Spar. En dan denk je de volgende dag, na die eerste keer schieten, denk je, nou, zou ik nou er weer heen gaan? Ik denk, nou ja, misschien is het nog onrustig. En jawel, want toen werd de dag erop weer geschoten. De buurt vreest dat het niet bij de schiet- en vuurwerkincidenten blijft. Het is een criminele buurt, hè? Dus het is niks veranderd hier. Er gaat nog veel meer gebeuren, dat weet ik zeker. Dus het is hier nog niet klaar. De politie voert extra controles uit in de buurt en houdt donderdagmiddag een inloopspreekuur, zodat omwonenden hun vragen kunnen stellen en hun zorgen kwijt kunnen. 2. Hopla! Klimmen, klauteren, hinkelen of dansen voor de spiegel. Bij het consultatiebureau in Capelle kan het nu allemaal. De wachtkamer is opnieuw ingericht om bewegen bij jonge kinderen te stimuleren. Als de ouders binnenkomen, dan zie je gelijk, de kinderen gaan gelijk aan de gang met bewegen. Bewegen is iets wat de kinderen steeds minder doen, hè, de laatste jaren. Dus dat vinden we toch wel belangrijk, want wij zijn natuurlijk van de preventie. We zien gelijk hoe ze bewegen. Je hebt een heel ander beeld van kinderen als ze op schoot zitten dan dat ze hier aan het hinkelen zijn of zo. En je hebt ook gelijk vaak een praatje. Een laagdrempelige manier dus om met ouders in gesprek te gaan over bewegen. Ouders reageren positief. 1, 2. Ja, ik vind het superleuk. Erg leuk dat ze dit hebben gedaan. Ik zie dat mijn dochter er ook heerlijk speelt. Dus ja, echt heel leuk. Hoe belangrijk vind jij bewegen voor je dochter? Voor haar gezondheid vind ik het heel goed. Maar ik zie ook echt dat ze ervan geniet. Dus ja, ik vind het wel heel belangrijk. Ondanks de positieve geluiden zit er toch een klein nadeel aan de nieuwe wachtruimte. Kinderen willen soms niet meer mee terug. Dan hoor je de ouder zegt in de wachtruimte van, ja, nu waarschuw ik nog 3 keer. En nu moet je echt meekomen. Ja, want die onderkant hebben we neer gedaan. En die bovenkanten die moeten natuurlijk nog. Digna en René van de Natuurouderwerkgroep inspecteren de perenboomgaard bij Tolen. Hier komt een groene ontmoetingsplek. De gemeente geeft er €20.000 voor. Er komen onder meer moestuinen voor kinderen. Het is niet vanzelfsprekend dat mensen met natuur in aanraking komen. En op deze manier kunnen we eigenlijk heel laagdrempelig de natuur en de mensen bij elkaar brengen. Het gaat hier allemaal om Tolenaren zoveel en makkelijk mogelijk kennis te laten maken met de natuur en met elkaar. Het was nog even spannend. De grond bleek vervuild te zijn. Die grond is afgegraven en er ligt nu verse, schone grond. De moeders kunnen niet wachten op het eindresultaat. En dat mensen in gesprek gaan met elkaar over natuur. Want er komt ook een inspiratietuin voor het vergroenen. Om de mensen te laten zien hoe je op een eenvoudige manier je tuin ook kan vergroenen. En ja, dat iedereen hier geniet van het groen. En vanuit de wijk dat iedereen betrokken is. Het is de bedoeling dat de groene ontmoetingsplek 28 september opengaat. Tijdens Nationale Burendag. Niet alleen Walgerse, maar ook Arnhemuidse klederdracht was er vandaag te zien op de jaarlijkse Verklederdrachtdag in Westkapelle. Arnhemuiden is uitgenodigd omdat het 450 jaar stadsrechten heeft. Met heel veel plezier zijn we naar hier toe gekomen. Dat we uitgenodigd zijn door Westkapelle. Door Westkapelle vinden we superleuk. Nou, er zijn zo'n 2 of 3 handjesvol mensen aanwezig uit Arnhemuiden. En er zitten ook wat bekenden tussen. Dus het is ontzettend leuk om te zien dat die mensen bereid waren om hier naartoe te komen. Om ook de dag wat meer cachet te geven.
welke manier verschilt de Walcherse klederdracht van de Arnhemuidse klederdracht? Nou, dat zie je vooral in de kappen bij de dames. Die zijn wat groter opgezet. En dat zie je ook in de sieraden. En bij de heren die hebben meer een hoedje op dan een petje. Want op Westkapelle hebben ze echt een petje op, zoals ik deze op heb. Een beetje de diekwerkerspet. In de middag was er een modeshow waar ontwerpers hun eigen draai aan de klederdracht hadden gegeven. Er was in het zuidwesten eerst even wat zon, terwijl er elders al buien waren en de lucht werd dan ook snel donker. Een regenzone trok vanochtend en rond het middaguren van noordoost naar zuidwest over. Hier ook regen bij Slot Baarland. En daarna was het nog steeds een beetje onbestendig met een paar lokale buien en af en toe enkele opklaringen. Vannacht is het op de meeste plaatsen droog met een paar opklaringen en landinwaarts nevelig weer met minimumtemperaturen tussen 10 en 13 graden. Morgen begint in het noorden met wat zon en meest droog weer, maar vooral in de middag neemt de kans op buien van het zuiden uit toe. Morgenavond en in de nacht naar woensdag lijkt het dan erg regenachtig te worden met een totaal van mogelijk 30 mm aan neerslag. Maximumtemperatuur voor morgen van 18 tot 22 graden en meestal een zwakke tot matige noordwestenwind. Woensdag overdag trekt die regenzone weg, met daarna nog enkele buien en een westenwind. En donderdag is ook nog een beetje wisselvallig, maar vrijdag lijkt dan eindelijk weer eens een droge dag te worden. En daarmee besluiten we bijna aan het einde van het Pinksterweekend dit Zeeuwse nieuws en ook korte weerbericht. En meer nieuws en ook meer informatie over het weer in Zeeland is te vinden op onze site en op onze app. Heel graag tot morgen.